Er binnen verschillende shots om een film te maken. De meest bekende winnen close-up shot, medium shot en overview. Met een storyboard kun je vooral tekenen hoe je een film eruit komt te zien. Hoe maak je een storyboard? Je begint een verhaal te bedenken. Daarna begin je het verhaal te verdelen in shots. Zij dan mal kennen in deze storyboard. Hoe meer shots in de film, hoe verlisserender deze film wordt. Het eerste nummer staat voor scène. Het tweede nummer staat voor shot. Zo gaan we naar de tweede ta. De eerste nummer natuurlijk voor scène en de tweede van shot 2. Zo gaan we naar beneden. Scène 1, shot 3. Scène 1, shot 4. Na het tekenen van de storyboard kan je beginnen met het filmen van de scènes. Zoals omschreven in je storyboard. Jou duidelijk aan welke scène en welke shot je hem opnemen. Wat is belangrijk om uit te nemen als je filmen? 1. Een videocamera. 2. Een statief. 3. Batterijen, het liefst een keertje extra. 4. Opslagmedium. 5. Aansluitkabels. 6. Een externe microfoon. En zo een tas.